Hoeveel zinnenbloemen heeft u hier staan? Je staat ongeveer 100.000. En hoe is dat zo komen? Nou, wij zitten ongeveer in Ierlien, zitten we boeten te eten van huis. En toen zeiden we, god, zo eigenlijk, ik wil leuk wezen dat we een heel veld vol met zinnenbloemen van de Ruten hebben. En toen zei ik, ja, waarom doen we dat eigenlijk net gewoon? Dus nou ja, hier ben we. Gewoon verder leuk. Gewoon voor de leuk. Maar waar hier is dat idee dan bij? Frankrijk, denk ik. Ja, daar hebben ze. En hier in Nederland zien we het heel weinig. Dus wij zeiden, ja, wij willen dat eigenlijk ook. En we hebben een paar hele mooie droege simmers hoor. Dus we zeiden, als dat dit hier nou ook zo is, dan zou dat best wel eens kunnen dat dat hier werkt. Nou, en dat is goed uitpakt. En nou ben je aardig aan het knippen. Ja, we snijden inderdaad al. En deze hebben we dus al snijdt. En we zien nou de mooiste en zien we er nog uit. Want het rint een beetje op zijn ogen. Maar ja, deze ben nog hartstikke mooi en nog een mooi groen hart. Dus ik heb nog mooie bosjes bloem van mooi te zien. Maar 100.000 zinnenbloemen, dat zijn heel wat bosjes. Ja, we gaan net al in je bosje. Dat wie ik net het doel. Het wie het doel om ervan te genieten. En dat is slaggen. Maar we zijn, ja, we kunnen ons voorstellen dat mensen zeggen, oh, ik wil een bosje mooi hebben. Dus voor die mensen zijn wij bosjes om het mooi te zien. We hellen de onderste bladen eraf, tot er ongeveer 4, 5, soms 3 bladen op de stal zitten blijven. En ja, we zijn zelf ook geen bloemisten, dus we doen soms maar wat. Maar we hebben het idee dat dit wel redelijk de bedoeling is. Nou, en dan maken we er een mooi bosje van. En dat brengen we dan bij de diek. Hij bleef mooi maar peer. Hoi. Maar heeft nou ik echt dat Frankrijk gevoel? Ja, best wel. Jongens, lekker mooi pansje eten, lekker in de vattuin. En we hebben een prachtig uitzicht. Nou, dan hoef ik net meer naar Frankrijk te. Je hel je Frankrijk hier gewoon. Wij hellen Frankrijk hierin. Ja. Ben je mooi voet net? Ja, prachtig. Dat was je in Friesland, hè? Maar het wel een slokje nemen, hè, doordat je proost, hè?